Hoi allemaal op Aruba, wat leuk om bij jullie te zijn op deze manier in de klas. Liever had ik natuurlijk echt bij jullie in de klas geweest op dit moment, maar dat zit er even niet in. Maar op deze manier gaat het ook heel goed. Mijn naam is Lizzie van Pelt en ik ben kinderboekenschrijver. En dat doe ik al sinds, 35 jaar denk ik ongeveer. Best een lange tijd. Er zijn zo'n 60 boeken uitgegeven en je zou me misschien kunnen kennen van de Goudgravers van Aruba. Maar daar gaat het dit keer niet om. Dit keer gaat het om het prachtige geschiedenisboek vol met verhalen, Schelpeneiland. En daar ga ik jullie zo meteen een verhaal uit voorlezen. Tot zo! Hoi, ik ga jullie voorlezen uit het mooie grote boek Een stad vol kunstenaars. Van alle mensen op de hele wereld houdt Guusje het meest van haar grootvader. Hij is grappig en stoer en zit vol prachtige verhalen. Oké, eigenlijk klopt dat niet helemaal. Hij zit vol met één verhaal. En dat verhaal kent Guusje inmiddels uit haar hoofd. Ze hoort het elke zaterdagmiddag wanneer ze samen met haar opa door de stille straten van San Nicolas slentert. Ik ben geboren in Amerika, you know, begint haar opa altijd. Guusje weet dat hij nu al niet meer te stoppen is. Ze knijpt in zijn hand. Doe maar, zegt ze daarmee zonder woorden. En ze denkt, vertel het voor de 124ste keer, ik luister. Zo gaat het elke zaterdagmiddag. En Guusje hoopt dat het altijd zo zal blijven. Ze geniet van opa's zware stem, waarin nog altijd het Amerikaanse accent te horen is. Ik woonde met mijn ouders, 3 broers en 2 zussen op een ranch in Texas. Ik was de enige die meer van de wereld wilde zien. Het leven in Texas was mooi, you know. Maar toen ik hoorde dat een olieraffinaderij op een tropisch eiland werk had voor duizenden mensen, heb ik snel mijn koffer gepakt. En toen, op een zeldzaam windstille zondagmiddag, botste ik in Charlie's bar nogal onhandig tegen je oma op. Het was een, en hier begint opa altijd te bulderen van het lachen, nogal bizarre kennismaking. Een dienblad vol glazen gleed van je oma's hand. Het blad zelf kon ze nog net opvangen voor het op de vloer kletterde, maar de glazen vielen om en de inhoud verdween in de kraag van de directeur van de olieraffinaderij, giert Guusje. En oma, die ik toen nog helemaal niet kende, nam het meteen voor me op. Opa bloost elke keer als hij dit vertelt. Hoewel het allemaal mijn schuld was, riep oma hoe onhandig zij was. En ze bood de directeur de rest van de middag gratis drankjes aan. En wat deed jij, opa? Vraagt Guusje elke zaterdag opnieuw. Ja, het enige wat ik deed was excuses aanbieden. Ik zei dat ik een onhandige klungel was die beter op had moeten letten. Dat ik het verdiende om mijn ontslag te krijgen en teruggestuurd te worden naar mijn familie op de ranch in Texas. En dan, nadat ik het 100 keer gezegd had dat het me speet, vroeg ze of je met haar wilde trouwen. En dat deed ze. Guusje weet na zoveel keer nog altijd enthousiast te klinken. My dear Emily, opa glimlacht. Ze is altijd in Charlie's bar blijven werken. Tot ze plotseling ziek werd en, you know, op dat moment in het verhaal van opa voelt Guusje altijd hoe er een kraantje open gaat, dat tranen in haar ogen en over haar wangen laat stromen. Hoe lang is het nu geleden? Vraagt opa dan. Vandaag, antwoordt Guusje, 7 jaar en 20 weken. Drinken we nog wat bij Charlie? Guusje is al binnen. Ze raakt er niet uitgekeken. In elk hoekje staat, hangt of ligt iets geks. Elke week ziet ze iets dat ze nooit eerder ontdekt had. Lachend wijst ze naar een paar houten schaatsen die aan hun veters naast een trompet aan het plafond bummelen. Moet je dat zien, opa? Wie verwacht hier nou te kunnen schaatsen? Terwijl opa 2 grote glazen sap bestelt, valt Guusjes oog op een poster naast de bar. Aruba Art Fair 2012 staat er in grote letters op. Een kunstfestival. De stem van opa klinkt verbaasd.
Sinds de olieraffinaderij sloot, trekken steeds meer mensen weg. Er valt hier geen cent meer te verdienen. Sant-Nicolas loopt helemaal leeg. Als een glas in de kraag van de directeur, grapt Guusje. Ze loopt naar de poster en leest de kleine lettertjes hardop voor. Aan het festival werken kunstenaars mee van over heel de wereld, zoals Leon Keer, Fion Silva en Farid Rueda. Opa springt van zijn stoel. Kom mee, ik wil je wat laten zien. Ik zag gisteren iemand een zak vol zwerfafval leeggooien. Hij bekeek alles heel aandachtig, knikte goedkeurend en stopte het weer terug in de zak. Ik dacht dat hij een beetje crazy was, you know, maar nu denk ik dat het een van de artiesten is. Ik weet nog waar ik hem zag. Drink je glas leeg, we gaan naar hem toe. Guusje heeft moeite om haar opa bij te houden. Hij zegt dat hij de kortste weg weet en hoe dichter hij bij zijn doel komt, hoe sneller hij gaat. Kijk, daar, hijgt Guusje. Ze wijst naar een man die rondscharrelt tussen zakken vol zwerfafval, stukken plastic en oud ijzer. Af en toe kijkt hij met half dichtgeknepen ogen naar een muur en maakt dan grote gebaren met zijn armen, net of hij een vorm op de muur aan wil geven. Dat is hem, fluistert opa. Dat is die man die ik gisteren zag. Guusje stapt meteen op hem af. Bon dia, meneer. Mag ik u iets vragen? Bent u hier voor het Aruba Art Festival? De man glimlacht en stelt zich voor. Bordallo heet hij. En hij is speciaal uit Portugal gekomen om hier afval op de muur te schroeven. Hij zegt in gebrekkig Engels dat Guusje en haar opa volgende week terug moeten komen. Dan zullen ze zien wat het geworden is. Dus het wordt iets, vraagt opa voor de zekerheid voordat ze afscheid nemen. Zie, antwoordt Bordallo. De week erna, precies 7 jaar en 21 weken nadat de oma van Guusje overleed, zien ze hoe de Portugese Bordallo met groene verf zijn kunstwerk kleur geeft. Guusjes mond valt open. Een leguaan. Moet je dat oog zien en die poten die uit de muur komen. Zijn staart gaat zelfs de hoek om. Opa deelt meteen een compliment uit. Je bent echt een kunstenaar als je zoiets moois van afval maken kan. Bordallo lacht verlegen. Obrigado. Guusje glimlacht. Ik denk dat dat dankjewel is in het Portugees. Dat is het zeker, klinkt plotseling een stem vlak achter haar. Hoe vinden jullie het? Prachtig, antwoorden Guusje en haar opa in koor. De ogen van de man stralen en hij stelt zich voor als Oscar Bolivar. Maar jullie mogen Tito zeggen, lacht hij. Vorig jaar was ik in Colombia. Daar bezocht ik de stad Bogota, waar heel veel kunst te zien was. Niet binnen in een museum, maar gewoon buiten op straat waar iedereen het kan zien. Ik zag mensen met elkaar praten over wat ze zagen. Ze liepen elkaar niet meer voorbij op straat. Dat idee heb ik meegenomen naar Aruba en kijk wat er gebeurt. Jullie ontmoeten de kunstenaar, babbelen erover met mij en worden er blij van. Hebben jullie die gigantische pauw al gezien en de pelikaan op het scheepswrak? Meer hoeft Tito niet te zeggen. Guusje trekt haar opa de straten van Sant-Nicolas door op zoek naar meer kunst. Later, opa, dan word ik ook kunstenaar, vertrouwt Guusje haar opa toe. En weet je wat ik dan schilder? Oma, precies op het moment dat zij een duw van jou krijgt en de directeur een nat pak. Je lijkt precies op haar, you know. Guusje ziet haar opa iets wegslikken. 7 jaren en 21 weken, zegt ze. Sapje bij Charlie dan maar. Opa knipoogt en wenkt met zijn hoofd. Om te vieren dat de kunst weer leven blaast in dit spookstadje. Doen we, lacht Guusje. Later komen mensen van over de hele wereld om mijn kunstwerk te zien. En dan vertel ik jouw verhaal, opa. Verhaal? Guusje ziet de ogen van haar opa ondeugend twinkelen. Welk verhaal? Ik ben er maar even bij gaan staan en misschien is het leuk als jullie dat ook allemaal even doen. Gewoon even lekker gaan staan, want we gaan even gymnastieken. En niet met onze armen of benen, met ons lijf, maar met ons hoofd.
We gaan even onze hersencelletjes wakker maken. En dat doen we met een spelletje. En dit spelletje is een spelletje met taal en ik noem het altijd de echoput. Ik gooi woorden in de put en die komen er weer uit, maar er mist een letter. Dus als ik in de echoput roep raam, dan hoor ik aam terug. Die eerste letter blijft in de put of valt ernaast of verdwijnt, geen idee, maar die komt niet terug. En als ik roep tafel, dan hoor ik afel. Nou, als we zulke woorden in de put gooien, dan kunnen we daar een heel verhaal van bouwen. En dat ga ik doen. En daar heb ik even Jeroen voor nodig. Want hij kent het verhaal niet, maar ik ga wel samen met hem het verhaal bouwen door die grote echoput. We gaan even oefenen hoor. Als ik zeg lamp, dan zeg jij... Kramp. Nee, want dat rijmt. Oh. En we gaan niet rijmen. Hoe gaan die rijmen? Jij plakt de letters aan vast. Oh, ik moet ze zelf aan. Ik moet echo amp. Amp, heel Amp. goed. Jullie snappen het al, hè? Ja, hij snapt het nu ook. Als ik zeg dak, dan zeg jij? Ak. Ak. Als ik zeg haai, dan zeg jij? Ai. Helemaal goed. Hij snapt het, jullie ook. Nu gaan we daar een verhaal van maken. Let op, hè. Als ik een haai, Ai. zegt hij niets. Iets. Anders ligt dat bij een schaap, Aap. vos, paard of een koe in de stal. Al. Moet ik zeggen dat een specht Echt. net zo aaibaar als een vis. Is. Dankjewel Jeroen. Geweldig. Goed gedaan. Geweldig. Maar die kinderen, die zijn hartstikke slim. En dit verhaal is veel te makkelijk. Dus we gaan er een moeilijk verhaal van maken. Durf je dat aan? Vast wel. Je Ja. durft We dat. gaan het gewoon proberen. We gaan het gewoon proberen. Oké. Stel je voor je, het is nacht. 8. Uilen in een boom. Oom. Tante, jonkies erbij. Bij. Min B. Ei. Ei. Goed zo. Jullie hadden het goed, hè? Hij nog niet, maar komt goed. In het midden. En weet je wat hij deed? Eet. Hij zomaar tantes kop. Op. Nou is dat wat. At. Hij maar de zool van een oude slof. Lof. Min die letters, min die eerste letters. Bij de klinker beginnen. Of. Of. Had hij zomaar de zool van een oude slof. Of. De nek van een giraf. Af. Maar nee, die uil van een oom bijt gewoon in de kop van zijn eigen vrouw. Auw. Goed gedaan! Is het jullie ook gelukt? En anders oefen je gewoon nog een keer. Dankjewel voor het meedoen. Goudkoorts. In de goudpan glanst een korrel die ik bijna niet kan zien. Denk ik hier echt goud te vinden, hier op de benedenwinden? Of is dit een mop? Haal ik onzin in mijn kop? Goud schreeuwen mijn hersencellen, mond dicht en niet doorvertellen. In mijn buik voel ik een kriebel die daar nog niet eerder was. Kijk eens hoe mijn handen zweten. Is dit goud? Ik moet het weten. Of is dit een mop? Haal ik onzin in mijn kop? Goud schreeuwen mijn hersencellen, mond dicht en niet doorvertellen. Water klotst rondom mijn enkels. Zie ik daar een glinstering in de bocht, daarbij die kei? Al dat goud is straks voor mij. Of is dit een mop? Haal ik onzin in mijn kop? Goud schreeuwen mijn hersencellen, mond dicht en niet doorvertellen. In mijn hoofd zit steeds een filmpje dat ik goud vind, zakken vol. Ik ben warm en dan weer koud, droom alleen nog maar van goud. Of is dit een mop? Haal ik onzin in mijn kop? Goud schreeuwen mijn hersencellen, mond dicht en niet doorvertellen. In de goudpan glanst een korrel, ja, die zie ik nu heel goed. Ik ben mega opgewonden, want ik heb echt goud gevonden. Goud, schreeuw ik zo hard ik kan, pakken wat je pakken kan. Stil, schreeuwen mijn hersencellen, maar ik wil het doorvertellen. Het was een feest om bij jullie op school te zijn op deze manier. Ik heb ervan genoten, ik hoop jullie ook. En ik wil jullie nog een opdracht meegeven. Want ik heb het verhaal verteld over Saint-Nicolas met de prachtige muurschilderingen en kunstwerken die daar gemaakt zijn van restafval, maar ook dingen die op de muren geschilderd zijn. Als je nou je eigen huis op de foto zet en je print dat netjes op een blaadje, dan kun jij op je eigen huis ook een muurschildering maken. En ik ben heel benieuwd hoe dat eruit ziet. Je mag het naar me mailen, info@lizzievanbelt.nl. En de mooiste zet ik natuurlijk op mijn website. Jongens, ik vond het ontzettend gezellig bij jullie.
Dankjewel voor de gastvrijheid bij jullie in de klas. Tot ziens, misschien op Aruba volgend jaar. Wie weet. Doei doei!